Goejoen en welkom bij deze nieuwe aflevering van het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. En Joet is uw gast, Tweede Kamerlid Isabelle Dix van GroenLinks. Een skoft wie GroenLinks een serieuze optie voor het nieuwe kabinet. Maar het roenoors zat we intussen weten. En de partij voelt boeten de boord. Nagelnij Kamerlid Isabelle Dix maakt het alle keer van dichtbij mij. Dat verklaar je en een jetting. Hoe zal de oud-wethouder van Ljouwert Rutte treien bestrijden? En wat die Dix in New York? Welkom Isabelle Dix. Dankjewel. Hoe groot is het chagrijn bij jou dat je net in het kabinet zit als GroenLinks? Oh, er is helemaal geen chagrijn. Aan mijn kant in ieder geval. Nou, bij de partij? Nee, niet dat ik dat... Kijk, toen net de tweede keer van de formatie geklapt was, zal ik maar zeggen. Toen moesten we wel even bijkomen met z'n 14, denk ik. Niet alleen Jesse, maar ook die andere 13. Even bijkomen, omdat er natuurlijk een kans was. Er was hoop dat wij zouden kunnen gaan regeren. En er zaten natuurlijk ook een aantal oud-bestuurders in die fractie. Dus waar ik er één van was natuurlijk. Dus wij zaten ook wel een beetje... Ja, besturen zou wel heel mooi zijn. Het geeft je kansen om dingen te doen. Om dicht bij het vuur te zitten, aan knoppen te draaien. Nou, al dat soort termen. Maar gaandeweg kwamen we natuurlijk in de gesprekken achter dat wij er met deze 3 niet uitkwamen. En je dan toch net op ziek matten naar het compromis met GroenLinks? Nee, want ik denk ook als je nu... Kijk, er is heel nadrukkelijk gezocht naar een compromis. Er is echt maandenlang natuurlijk ook met deze 4 partijen, beter gezegd, gesproken om te kijken of we er echt uit kunnen komen. Of konden komen. Ik denk dat gevoel had ik althans, dat het ook echt oprecht was. Hè, dat iedereen die daar aan tafel zat ook wilde dat het voor elkaar zou komen. Rutte baalde zichtbaar. Rutte baalde zichtbaar. Er waren er nog 2 natuurlijk, hè, die ook iets zichtbaarder hadden kunnen balen misschien. Pechtold? Wie Pechtold meer balen hadden? Ja, en ik denk dat het CDA misschien ook wel iets meer had kunnen balen. Het minste. Daarom, dan kijk ik even naar de samenstelling van het huidige kabinet en dan verbaast mij dat ook niks. Ik riep zelf intern meteen regelmaat, samenwerken kan alleen als je het samen doet en als je het samen wil. Rutte het wel zijn. Een links kabinet in een oorlog die hier het absoluut, op een linkse partij hier het absoluut accepteert. Maar waarom zou GroenLinks eigenlijk? Ja, maar ja, Rutte gaat er natuurlijk helemaal niet over wat een partij als GroenLinks moet accepteren. Maar het klaven dan net iets fout in je opzicht? Nee, want kijk, ik kijk nu gewoon even naar wat er vandaag op tafel ligt, zal ik maar zeggen, aan regeerakkoord. Wat men met die 4 partijen die nu de regering vormen voor elkaar wil krijgen. En dan is toch wel heel erg overduidelijk dat wij daar eigenlijk op geen manier in passen. Nee, omdat je met Mars kunnen hebben we het regeerakkoord. Er wordt wel zijn in een protte-analyses klaver het zien hoe spelen. Nee, ik denk, kijk, wat er heel erg aan de hand was natuurlijk, was dat er 3 partijen waren die met elkaar een pad op wilden. En wij steeds vanaf het begin af aan, ook in de campagne steeds hebben gezegd, wij willen naar een ander Nederland toe. Wij willen naar een Nederland toe dat duurzamer is, dat eerlijker is, waar ongelijkheid wordt bestreden. Maar dat krijgen we nou dus net. Nee. En dat kon ook niet, omdat het maar met deze 3 partijen konden wij gewoon als kleinste partij niet die kant op drukken die wij op wilden. Ja. Maar dan kan je net zeggen, we doen het toch mooi, dan is het altijd nog beter als dat het nou maar een ChristenUnie is. Nee, want ik vind dat als ik moet ook eerlijk zeggen, even voor mezelf spreken, dat toen ik de H.J. schoollezing van Buma las, want ik heb hem niet gehoord, ik heb hem gelezen. Toen dacht ik ook wel, hoe kunnen wij daar nou, of hadden wij daar nou in vredesnaam bij kunnen gaan staan? Dat is natuurlijk van een taal en een toon die zo ver van GroenLinks afstaat. Daar herken ik echt helemaal niks van. En was ik ook oprecht blij dat ik daar niet naast hoefde te staan. Nog even hoe die formatie. Die is nog clear. De langste formatie in de geschiedenis van de parlementaire geschiedenis in Nederland. Hij net het gevoel dat D66 je een beetje in de steek liet. Want dat hier toch de partij die de dichtste bij je was GroenLinks stier. Ja, nou ja, ik denk dat waar CDA en VVD elkaar heel erg vast hebben gehouden, D66 dat met ons ook had kunnen doen. Van Matten? Nou ja, ik ga er ook niet over wat D66 moet doen. Het gaat er natuurlijk om... maar dat is helemaal de records op kabinetsdeelname. Ja, nee, precies. Maar zij probeerden natuurlijk ook hun idealen te verwezenlijken, net zoals wij. En zij hebben gedacht, ja, dat zou mooi zijn als het met GroenLinks kan. Als zij dat heel erg serieus hadden gemeend, hadden ze denk ik iets anders in moeten steken. Maar je kent dus eigenlijk niks met Pechtold. Nou ja, niks met Pechtold. Hij heeft ons misschien niet laten vallen, maar heeft ons iets minder stevig vastgehouden dan ik zou hebben verwacht. En dan had hij nu een kabinet kunnen hebben waar hij meer idealen had kunnen verwezenlijken dan die nu kan, denk ik. Lid van CVCN, nou het regeerakkoord, maar deze jouw partij niet te dan winnen. Het wordt regio
is er nooit zo volle voorkomen in de regeerakkoord als nou. Dit is dus heel goed voor Friesland, deze voor jouw partij. Ik hoop het. Nou ja, het hangt er heel erg vanaf. Want als je naar Friesland kijkt als een regio, en trouwens ook het hele noorden, die bezig is met energie, met klimaat, met verduurzaming van de landbouw, met waterproblematiek, kijken naar of we met toerisme veel meer kunnen. Nou, dan denk ik dat een partij als GroenLinks meer in het vat had zitten voor deze regio dan het regeerakkoord nu heeft, eerlijk gezegd. Nou ja, het regiokind komt inderdaad wel heel vaak voor. Dus je mag het willen voor de regio. Ja, maar ik veronderstel dat er in elk geval op grond van die tekst dat er een visie is voor de regio. Dat is wel heel wat. Ja, maar de visie voor de regio is natuurlijk heel erg gericht op het houden zoals het nu is. Terwijl wij nou juist toe wilden naar een aanpassing en een verandering. Als je kijkt naar de landbouw, het is mooi, hè, dat wil ook positief zijn natuurlijk. Het is mooi dat er een minister van Landbouw komt. In die zin, vooral ook omdat ze van landbouw, natuur en voedselkwaliteit heet. Ik had een iets andere volgorde ook elegant gevonden. Nou, maar die volgorde die is inwisselbaar. Nou, veiligheid, justitie, veiligheid, dat maakt daar niks in. Nee, dat maakt wel uit. Ja? Ja, dat zit in het hoofd. Het maakt echt uit. Maar goed, het is al mooi dat er een voedselkwaliteit of voedselveiligheid minister komt. Dat is nou juist een van de onderwerpen, denk ik, waar een regio als Friesland op zou kunnen knallen. Ja. Daar zouden wij echt iets van kunnen maken. Ja, als ik zie hoe nu met de landbouw, de landbouw is uitgezonderd uit allerlei zaken zoals die nu in het regeerakkoord zijn genoemd. Alles moet veranderen behalve de landbouw. Ja, dat is natuurlijk een landbouw die ik niet zie. Ik zie iets anders. Ja. Verwacht je dat het kabinet voor jou hieruit zit? Want alles liet het wel dichttimmeren. Ja, ik zeg u in jouw blik, mevrouw Dix, dat jullie dat net denken. Ik zou er geen flesje op durven zetten, om heel eerlijk te zijn. Maar GroenLinks-termen budget had? Nee. Nou ja, laat ik het zo zeggen. Ik ben nog niemand, echt, zonder uitzondering tegengekomen, die denkt dat het 4 jaar blijft bestaan. Ja, je gaat er al op Itematen, of je hoort in elk geval op Itematen doet je in de Kamerkamer. Dat je net verwachten. Dus politiek is redelijk onvoorspelbaar. Laten we het maar ophouden dan. Ja. Eens. New York? Ja. Jo ben Krek, waarom? Ja. Wat heb je er eigenlijk in? Ja, ik zit in de Commissie Buitenlandse Handel en Ontwikkelingssamenwerking en Defensie. En elk jaar is er natuurlijk een vergadering van de Verenigde Naties. Een paar weken geleden was bij de opening van die vergadering Rutte ook aanwezig. En toen nog minister Hennis. En aansluitend is er dan altijd eigenlijk een soort landenprogramma. Dus er komen er heel veel lidstaten naartoe. Heel veel officials bijvoorbeeld van de Verenigde Naties komen naar New York toe. En dan is het gebruikelijk dat ook Nederland als lidstaat natuurlijk die vergaderingen en bijeenkomsten bezoekt. Ja, en daar was natuurlijk GroenLinks nu als middelgrote partij ook voor uitgenodigd. Ja, dan praat je dus over de wereldproblematiek. Jouw collega wethouder Andy Zek had al van Poetin en Erdogan, pas op. Ja. Isabelle Dix krijgt defensie. Nou, terecht. Ja, maar wat bezit je dan nog van Friesland? Of zit je net meer als Kamerlid van Friesland? Ja, nee, kijk, weet je, ik vind dat je moet uitkijken dat... Natuurlijk is de wereld heel groot, dat wisten we ook al voordat ik naar New York ging. De wereld is heel groot, de problematiek is ook heel groot. Toch kun je ook wel zien dat er bepaalde lijnen zijn die natuurlijk ook in Friesland van toepassing zijn. En waar wij ook hier vandaag mee te maken hebben. Als je kijkt bijvoorbeeld naar migratie, mensen die opgevangen moeten worden, die worden natuurlijk ook in Friesland opgevangen. Een van de grondoorzaken van die migratie is de ongelijkheid in heel veel landen. In Afrika, waar vrouwen worden gebruikt als koopwaar. Die worden geronseld, die worden verkracht. Die kun je gebruiken, zal ik maar zeggen. Dan worden die mannen geronseld voor die legers en die mogen die vrouwen dan gebruiken naar believen. Ja, dat zijn allemaal zaken die kunnen we ons hier, goddank, helemaal niet voorstellen. Dus ongelijkheid, ook tussen stad en platteland, is een van de redenen waarom mensen een soort op de vlucht slaan. Naar de steden trekken, daar natuurlijk totaal in het gedrang raken en vervolgens soms zich bij milities en dergelijke aansluiten. Dat zijn natuurlijk wel zaken die in Afrika gebeuren, op andere delen van de wereld. Maar waar wij vervolgens natuurlijk de mensen hiervan in Europa en dus soms ook in Friesland krijgen. Waarbij echt wel extra aandacht gevraagd moet worden in mijn beleving voor de gebeurtenissen rondom de mensen van de Rohingya in Myanmar. Toch wat op metaniveau, Erik. Ja. Nou ja, je krijgt dus wel het idee dat het speelveld van de voormalige wethouder van jou, Isabelle Dix, wel heel groot worden is. Hè? Nou ja, ik zeg het dan een beetje voor de grap ook wel zo. Eet in het Fries dien het. Ja. Fries net in de groenwet. Ja. Wol het Wilhelmus met Fries volkslied leren. Wat vind je daar nog van? Ja, kijk, dat Friese volkslied, dat zou iedereen moeten leren. Vooral ook omdat het zo'n prachtig lied is. Is dat een onzin idee van het CDA? Nee, nou, dat Wilhelmus verhaal is natuurlijk een onzin ding van het CDA. Wat ik er eigenlijk, wanneer het nog enigszins positief zou kunnen zijn, is als je zou zeggen, vertel dan even het hele verhaal. Hoe
kwam het eigenlijk dat wij zulke prachtige gebouwen hier in ons land hebben? Waarom wij zo'n schitterende hoofdstad hebben? Waarom al die mooie kunstwerken daar hangen? Dat komt natuurlijk ook omdat wij een verleden hebben van kolonialisme, van slavernij, van graaien en grijpen wat je pakken kan. Ja, maar als je die als je dat hele verhaal context vertelt, die wordt erbij verteld. Nou, precies. En daar heeft Buma het volgens mij niet zo over. En als je dat hele verhaal erbij vertelt, dan mag je van mij ook nog even naar het schilderij in het Rijksmuseum gaan kijken. Nou. Overigens denk ik dat er ook ongelooflijk veel erfgoed is in onze regio, waar ook veel te weinig kinderen kennis van nemen. Het Friesmuseum. Bijvoorbeeld. Ja. Mooi slot van dit peteer. Levens even zien. Hoetus cartoonist, Gerkhoff van Beek, nou Isabelle Dix en de formatie Schucht. Mooi. Ja, Gerkhoff van Beek, cartoonist. Ja. Dank voor je komst naar de studio. En we willen graag dat je beschikbaar blijft voor het Politbureau, maar dat spreekt vanzelf. Natuurlijk, heel graag. Nou, prachtig. Het Politbureau, ieder Nijweken, man die vanzelfs werkt om een kwartier van en de oeren draaien. Bedankt voor het chat. Graag tot Nijweken.